De 26-jarige Antonio Marcos en zijn vriendin Enise B. zeggen dat de incidenten haar allegear oekaan binnen. Ze hebben geen oren keuze als geweld te broeken. Ze zijn de beide vertochten op de tweede zittingsdag in Assen. De zaak wordt de hele week. Bonnie en Clyde zat het duo ik wil neemt het, Lutsen verliezen hier een spoor van geweld terug Nederland. Ze wienen uit op eten, gwot en jild. Ze moeten deze week vakkomen voor poging tot moord, mishandeling en vrijheidsberoving. Antonio Marcos en zijn vriendinnen Enise vertellen liek als juster dat het hun allegear oerkaam is. Dat ze in situaties te lonen komen binnen en dat ze dan wel geweld broeken moesten. Van de morgen bigelijks vertelden ze oer wat er gebeurd is op een camping. Dat ze een man in zijn wasketten ha. Nou, zei de jochter, dat gaat wel heel fier voor mensen die het alleen nog maar uitbinnen op wat eten, wat drinken en een slierplak. Ja, joeg Antonio Marcos sta, dat is wel zo. En ik hier van mezelf ik net verwachten dat ik Safia geen koe. Maar toch, ik hier geen keus. Waarop Enise zei van, als ik waarom sjoch, ik hier precies hetzelfde dien. Antonio Marcos en Enise vinden dat ze onterjochte delzet worden als sadisten en mensen zonder gevoel. Van dat beeld dat nevens de vertochten in de media ontstaan is, willen ze Er zitten hier twee verdachten die van hele ernstige dingen worden beschuldigd en die dat ook hebben toegegeven, maar die toch een soort bovengrens daaraan willen geven van ja, moet je luisteren, we hebben van alles fout gedaan, we hebben geweld gebruikt, we hebben bedreigd, maar dat was niet uit een soort sadisme of plezier wat we daarbij hadden. En ze nemen de verantwoordelijkheid. Maar er komen dan ook, en dat is natuurlijk ook voor een deel door wat er van het hele verhaal gemaakt is, geluiden van alsof ze er een soort genoegen in hadden of erop uit waren om geweld te plegen, dat dat eigenlijk de bedoeling was. Ja, dan is het logisch dat ze zich daartegen verdedigen. Morgen komen de slachtoffers onder het wut. Vreed komt de eerst van justitie.